Nou, daar staat hij hoor. Onze MyToo, onze nieuwe huidanalyse. En Nicolien is even langsgekomen, want we gaan natuurlijk eventjes demonstreren hoe dat nu in zijn werk gaat. Dus we gaan Nicolien eventjes een huidscan laten doen. En dan gaan we zo meteen laten zien hoe dat verder gaat. Superleuk. Nou, dan mag je erin. Ik zal dadelijk beelden laten zien hoe dat er aan de binnenkant van uitziet. Zit je goed? Ja. Nou, dan hebben we hier. We hebben net ook al een scan gedaan om het even te testen. Dan gaan we eventjes. Ogen dicht. Ja. Volgens mij mag je er niet uit. Kijk, en dan gaat hij hem analyseren. Nou, wat we nu zoal zien op de huidscan, we zien sowieso een huidleeftijd van 53 jaar. En Nicolien, hoe oud word je zaterdag? 55. Nou, dat is natuurlijk toch wel een complimentje waard, een applausje, want dat is natuurlijk wel leuk om te zien. Nou, wat deze eigenlijk nu met de analyse gedaan heeft, hij heeft 8 seconden geduurd, de foto zoals jullie zagen. Hij geeft onder andere aan de poriën, daar geeft hij aan dat die matig zijn, meeetertjes zijn matig, de pigmentvlekjes matig, rimpels zijn wat ernstiger, acne niet. De gevoeligheid van de huid is wat ernstiger en de donkere kringetjes rond de ogen die zijn matig. Dus dan gaan we in de eerste instantie even bij de rimpels kijken. En dan laat hij dus zien waar deze rimpels allemaal zitten. Ik laat jullie niet de hele scan zien, maar ik wil jullie wel even een voorbeeld laten zien. We kunnen ook een voorspelling doen als je wat niet met skincare aan de slag gaat. Dan zal je zien dat de huid steeds wat meer rimpels gaat vertonen. En op het moment dat je wel de skincare gaat gebruiken, dan kun je het nog een beetje tegengaan. Wat hij verder doet, hij geeft hier aan dat de rimpels wat meer zijn bij de ogen, de rimpeltjes, kan je hier zo nog even zien. Zie je dat dat wat meer is. En dan vervolgens gaat hij aangeven dat het komt door transepidermaal vochtverlies, vermindering van collageen aanmaak en overmatige blootstelling aan de zon. Dat hoeft niet recent te zijn, dat kan ook in het verleden zijn. Hij geeft advies in die algemene dagelijkse verzorging, zowel van de huid als goed slapen, goed drinken. Hij geeft een behandeladvies en hij geeft een volledig productadvies. En dat doet hij dus per onderdeel. Dus als we even teruggaan naar de basisanalyse, kunnen we ook kijken welke huidtype je hebt. Behandelingen welke die adviseert. Producten welke die adviseert. En hij geeft gewoon een algemeen aan wat het belangrijkste is. Dus de rimpelaanpak, de gevoeligheid. Wat iets minder belangrijk is, bijvoorbeeld zijn de poriën, meeeters, pigment en donkere kringen. En wat niet belangrijk is, is eigenlijk de acne. Dit is nu even heel snel doorlopen om jullie een beetje een beeld te geven in wat de huidscan allemaal kan doen. Maar je kan bij acne ook van alles zien. De poriestructuren kan je bekijken. Eventuele pigmentvlekken kan je bekijken. In de verschillende huidlagen kan je ze zien. Ook dan kan je weer zien wat je kan doen. Wat er gebeurt als je niets doet, dan zie je de dan zie je de vlekjes rond de ogen hier zo tevoorschijn komen. Ga je wel goed tegen de zon beschermen en eventueel pigment behandelen, dan kan je dat nog tegengaan. Dus hij geeft een volledig advies, onder begeleiding uiteraard. En aan het eind kan je nog kiezen om een rapport te krijgen. Downloaden met een QR-code en die kun je ter plaatse kun je die scannen. En dan kom je op een website met jouw specifieke rapport. En dan zie je hier eigenlijk de hele uitslag van ja, wat daar is gevonden. En dan kun je ook daar weer zelf, kun je daar doorheen lopen. Zeggen van nou, hè, in dit geval rimpels is het ernstigst en het hevigst. Wat is medium? Dat zijn de poriën. En wat is mild? Nou, dat zijn in mijn geval de meeeters. Dus je ziet hier ook alle beschrijvingen, alle adviezen. Dus het is gewoon super uitgebreid. Ja, ik ben daar heel blij mee dat ik dit allemaal nu weet, want nu weet ik wat ik eraan kan doen en wat ik als eerste moet aanpakken. Wat wij verder ook nog doen is de collageenscan met onze collageen echo. Daarmee kan je een scan maken, kunnen we zien
of er in de opperhuid, of die mooi gesloten is, of er collageen aanmaak is in de tweede huidlaag en of er in het onderhuid bindweefsel collageen wordt aangemaakt om zo ook een passend collageenadvies te geven. Dus dit is eigenlijk wat de totale huidscan met advies doet. Hij duurt ongeveer een uur, dus nu loop ik er heel snel doorheen, maar we gaan echt een uur zitten om een totaalplan aan te pakken. En we hebben daar een hele mooie actie voor. Scroll dan eventjes naar beneden. En we hopen jullie snel te zien voor deze totale huidscan met advies en een collageenscan voor 60 minuten.